slim omgaan met energiedata. Goeie timing. Van harte welkom terug bij het VSK Nieuwscafé. Wij gaan het hebben, zoals u al hoorde, over slim omgaan met energiedata. En bij mij aan tafel zitten Hein Jacobs. Hein is adviseur en lid van de werkgroep Energiemanagement Systemen van VEDEC. Paul Span, bestuurslid VMnet en voorzitter van de werkgroep Onafhankelijke Dienstenaanbieders. En last but not least, Harm van den Oever, werkzaam bij Uneto VNI en belast met energie en internationale regelgeving. Slim omgaan met energiedata. Hoe kunnen we slim omgaan met energiedata, om maar met de deur in huis te vallen? Door te zorgen dat je informatie hebt over je verbruik. En daar analyses op loslaten en kijken waar je energie verbruikt, waar je dacht van, hé, dat mag minder. En over wie heb je het dan? Heb je het over de bewoner? Heb je het over een bedrijf? Je zegt, je kunt slim omgaan met energiedata als je de informatie hebt. Ik zie meteen mijn buren voor me en ik denk, die willen dat, die hebben dat niet, maar die willen dat ook helemaal niet. Nee. Ja, je hebt het over bedrijven. Mm-hmm. Daar kun je heel erg veel. En je kunt het over particulieren hebben. En ja, die moeten gemotiveerd worden. Trouwens, iedereen moet gemotiveerd worden om te kijken van wat kun je daarmee. En in mijn praktijk, ik geef heel veel adviezen voor de zakelijke markt. Daar kijk ik met name bijvoorbeeld al wat verbruiken ze gedurende bedrijfstijd en hoeveel verbruiken ze buiten bedrijfstijd. En als je zegt, joh, je hebt 30% van totaal buiten bedrijfstijd, dan is hoe kan dat? Ja. Daar hebben we nooit naar gekeken. Dus de driver om slimmer om te gaan met energiedata voor zo'n bedrijf is geld. Is geld. Ja, ja. Ja. Daar kunnen we gewoon heel kort en krachtig over zijn. Ik doe het vanuit een passie voor het milieu ook. Ja. Maar ik weet dat bedrijven eigenlijk alleen maar het om geld draait. Ja. En het mooie is, het komt bij elkaar. Want op het moment dat je het om geld gaat, heb je automatisch ook het milieu erbij. Ja, ja, het een hoeft het ander niet uitsluiten. Sterker kan elkaar versterken. Ja, ja. Oké. Toch even een opmerking even over maken. Het gaat niet alleen over geld. Het kan ook zijn dat je meer comfort krijgt. Of dat je meer gemak hebt. Dat apparaten met elkaar praten. Dat voordat ik opsta, de koffieapparaat bij wijze van spreken al begint te lopen. Dat heeft allemaal te maken met data en met data management. Ja. En dat, ja, dat vertaalt zich in geld. Maar dat heeft natuurlijk in eerste aanleg een milieu. Functie. Milieu en comfort en, en gemak. Van alles en nog. En absoluut dat comfort ook een onderdeel is. Ja. En bij data management zie je misschien in eerste instantie voor je dat mensen het zelf zitten te managen. Maar daarin kunnen we steeds meer automatiseren. Het moet automatisch gaan dat het wordt gemanaged. Moet je voorstellen, mensen managen hun leven. En dat doen ze doordat ze zeg maar waarnemen en daarop inspelen op die dingen. Maar je hebt apparaatjes die dat wat makkelijker kunnen. Devices noemen ze dat, hè? De computers, website of die dingetjes die daar, telefoons. Ja. En die maken het leven allemaal een beetje makkelijker. Maar dat, die dingen doen het alleen maar als er data's zijn, als er informatie is. Ja, en wat we met data management bedoelen is te zorgen is dat we de juiste stromen voor informatie hebben. Dat we gewoon de dingen kunnen doen die we moeten, of die we graag willen dat er gebeurt. Dat is denk ik heel belangrijk. Ja. Paul, ik kijk naar jou. Wil jij iets zeggen over hoe gaan we slimmer om met energiedata? Wat je al terecht zegt, van mensen, er zijn mensen die inderdaad elke dag hun energieverbruik in de gaten houden. Maar dat zijn... De zeer gemotiveerde. Die zijn heel zeer gemotiveerd. Ja. En er zijn er ook heel veel die het eigenlijk niet zoveel uitmaakt. Ja. Maar wat het aparte is dat het toch je energieuitgaven, en dan heb ik het even over particulieren, want zakelijk ligt dat toch wel wat anders. Maar je energieuitgaven, die hoort toch wel vaak bij de top 5. En het rare is dat mensen dat eigenlijk niet zo heel erg interesseert. Ze weten meer van andere dingen, van bitcoins en dat soort dingen allemaal, dan dat ze elke maand eigenlijk gewoon geld verspillen, omdat ze niet inzichtelijk hebben wat er nou precies eigenlijk in hun huis gebeurt. En nou ja, dat kan net zoals wat je aangaf, als bij zakelijk, van nou, hoeveel verbruik je nou als je niet thuis bent, bij wijze van spreken. Dat noemen we dan het soort sluimerverbruik. En om aan te geven, dat 60 watt sluimerverbruik, dus wat je continu aan hebt staan, dat kost ongeveer €120 op jaarbasis. Nou, dus als je daar inzicht in hebt van wat heb ik nu eigenlijk continu aan staan, dan kun je zeggen, nou, dan ga ik eens uitzoeken wat dat nou precies is. Is dat nou die diepvries die al 18 jaar oud is
die er aan de buitenkant nog best goed uitziet, maar eigenlijk nog best veel stroom verbruikt, of niet. Ja. En op die manier kun je langzaam geïnteresseerd worden van, ja, wat kan ik er nou eigenlijk aan doen? Ja. En, dat zit op het niveau van bewustwording. Ja. Dan zit ik nog niet op het punt dat ik vervolgens ook daar tijd aan ga spenderen om het te managen. Ik ben daar lui in, het interesseert me niet. Ja, het interesseert me wel, maar het interesseert me niet zoveel dat ik er tijd in ga. Maar als je zegt, ik heb een apparaat dat helpt om dat voor jou te managen, zeg kom maar. Ik denk dat het zo in elkaar zit. Ja. En ik zet zelf altijd van, wanneer kom ik in beweging? Wanneer komt mijn vrouw in beweging? Mijn vrouw is daar niet zo mee bezig, die ondersteunt mij wel. En ik vind dat een heel erg mooie wisselwerking. Want ik kan bij haar uitproberen van, wanneer ben jij geïnteresseerd om iets te doen? Ja. En zo ben ik in het verleden ook met mijn kinderen, want daar ligt de toekomst ook. Ja. Ik heb even met mijn kinderen afgesproken, als wij, en dat is al 15 jaar geleden, 20 jaar geleden, als jullie energie kunnen besparen door ons op te wijzen, licht uit te doen enzovoorts, de helft van de besparing krijgen jullie uitgekeerd. Ja. En een contractje ondertekend van ik zorg ervoor, altijd weer handtekeningen. Mijn zoon is nu aan het afstuderen op de TU. Hij vermeldt dit zelfs in zijn rapport, waarom hij eigenlijk toen begonnen is. Dus het begint al heel jong om te motiveren. Ja. Dat vind ik zo mooi. En ik hoor ook weer een financiële impuls. Ja. Klopt. Ja. Maar dit is ook, ik doe hetzelfde met mijn kinderen. Ik zeg, ik geef liever nieuwe schoenen aan jou, dan dat ik betaal aan de energieleverancier. Ja. En dan gaan ze erover nadenken. Ja. Een voorbeeld met mijn vrouw, dat is op zich wel aardig, is... ik heb 2 jaar geleden een nieuwe ketel laten plaatsen. Het was allemaal nog niet zo hip, dus het was allemaal nog redelijk duur, de nieuwe innovaties. Dus dat is inderdaad nog een gewone oude ketel. En de installateur zei, u gaat echt energie besparen. Dat is echt, dat kan niet anders. Ja. 15 jaar oude ketel, HR-ketel. Ja, dus je rekening gaat omlaag? Dus mijn energiegebruik gaat omlaag. Nou, dat heb ik een tijdje gemonitord. En waar wij toen mee bezig waren, was om het gasverbruik te corrigeren op graaddagen. En dat houdt eigenlijk in dat je de buitentemperatuur eruit haalt, zodat je kan zien wat je echt aan gas verbruikt voor je comfort, als het ware. En daar kwam uit dat ik de maanden, want ik had hem in december laten vervangen, januari, februari en maart, €180 meer aan gas had verbruikt dan dat ik normaal deed op basis van mijn profiel. Nou, dus ik dacht, dat kan helemaal niet. Dus even nagedacht met de jongens bij ons op het werk waar we dat mee ontwikkelen. Jongens, je hebt een getal verkeerd omgedraaid of je hebt iets gedaan. Nee hoor, was allemaal perfect. En uiteindelijk kwam ik erachter, wat doe je als je een nieuwe ketel koopt? Koop je ook een nieuwe thermostaat? Die heb ik aan mijn vrouw gegeven, want die kun je van de muur afhalen, die kun je helemaal programmeren en zo. En die heeft hem inderdaad standje comfort ingeprogrammeerd. Terwijl wij daarvoor hadden wij een ketel met een knop aan en uit wanneer je het nodig hebt. En ik zei dus tegen de installateur, die thermostaat heeft me €180 gekost en ook nog eens een keer €180 extra gas. Maar een standje comfort, dat betekent dat het ook s'nachts lekker 20 graden bleef? Nee, dat is een beetje overdreven. Oh. Nee, maar dat hij bijvoorbeeld 's morgens om 7 uur aangaat, zodat als wij uit bed komen, dat het dan een aangename temperatuur is. Ja. En dat doet hij dan continu natuurlijk, terwijl dat soms helemaal niet nodig is en je binnen 5 minuten weer de deur uit bent. Ja. En daar heb je wel je hele woning voor in mee verwarmd. En daar heb je dus een heel belangrijk punt te pakken. Hoe ga je om met je installatie? En wat je aangeeft, klopt helemaal. Door comfortverbetering en er niet goed bij stilstaan, kun je ontzettend extra veel tijd en gas verbruiken. Ik heb mijn standaard bijvoorbeeld op 15 graden staan. En ik moet me bewust op 17 zetten 's ochtends. En dan gaat hij 2 keer per dag standaard weer terug. Want ik ben vaak 's middags weg, of 's avonds, dan gaat hij standaard weer terug naar zijn 15 graden. Dus ik bespaar door het op een andere manier mee omgaan, wel heel veel door te automatiseren. En dat is wel heel belangrijk. Hebben mensen ook wel in de gaten op het moment dat, dat ze energie verbruiken, dat het op dat moment geld kost? Ik weet dat het geld kost, maar op het moment, ik zie het niet, ik zie op mijn thermostaat niet een geldteller lopen. Volgens mij moet ik er even tussen komen, want ik denk niet dat mensen geïnteresseerd zijn in zo'n relatief klein bedrag als energie. En ik vind ook dat het niet zou moeten hoeven. Wat noem je een relatief laag bedrag? €180? Ja, €180, maar dat is zeg maar gerelateerd aan wat ze aan daar wat er doorgaat, is dat een per jaar had meneer het over, is dat niet een groot bedrag?
zomaar te zeggen. En dat is ook de, denk ik, ook niet de toekomst. De toekomst zal zijn is dat die apparaten zelf intelligent zijn en zelf bij wijze van spreken, ik zie CO2 gebruik in deze ruimte. Dus er is iemand, dus de kachel die gaat omhoog en de ventilatie gaat aan. En op een gegeven moment, er is geen CO2-uitstoot meer, dus de kachel kan naar beneden en de ventilatie kan naar een lagere stand. We moeten naar intelligentie toe, we moeten naar, ja. naar de systemen die voor zichzelf denken en die ons accommoderen en niet ja. iets dat ik elke keer een knopje moet indrukken of een knopje weer uit moet drukken. Ja. Dat ga ik namelijk niet. Maar wat Paul noemt, de stand comfort, ja. is dan in mijn beleving ook niet intelligent. Voor mij is een systeem intelligent als hij weet, hey, Frans komt binnen, nou mag het wel wat warmer zijn, hey, hij gaat weg. Er is verder niemand in huis, dat vind ik dan intelligent. Ja, en zo zou het moeten, denk ik. Ja. Daar moeten we maar naartoe. Wat je tegenwoordig hebt, is dat je op een gegeven moment een sensor hebt, een telefoon die geeft aan, je bent nu 5 kilometer van huis af, je bent richting huis. Ja. Ik zet hem vast aan, maar ik wil even iets pakken en weer weggaan. In de tussentijd gaat die verwarming weer aan. Ja. Dus ook die systemen, daar wringt gewoon de schoen dat ze toch vaak meer gaan verbruiken. Maar dat is wel een overgangsfase. Ja, we zitten nu echt in die transitie. Zo van, oké, we hebben nu de slimme meter in Nederland. Daar komt al data uit. We krijgen steeds meer apps met thermostaten die ook van alles doen natuurlijk. Het nadeel daarvan nog een beetje is dat iedereen die ontwikkeling betaalt ook zegt van, oké, maar dan is die data ook van mij en van niemand anders. Dus de uitwisseling van data en het met elkaar kunnen communiceren en daar slim mee omgaan. Daar zijn we nu nog heel huiverig voor. Ja, dat is echt een dingetje. Ja. Ja, omdat, maar dat is ook logisch, want bedrijven investeren heel veel geld. En die willen voorlopig gewoon daar een soort... Zeg je daarmee, die slimme meter genereert al heel veel data, maar we gebruiken het niet? Nou, ja, je kan daar al een hoop uithalen. Ja. Ja, een van de dingen die bijvoorbeeld op deze bus dan best interessant is dat wij mensen... We hebben al behoorlijk wat mensen zonder panelen. Wat we zien is ook in de huursector, zit ook woningcoöperaties zijn een vastgoed aan het verduurzamen. Dus die leggen zonnepanelen op daken en daar zitten dan bepaalde prestatiecontracten aan vast. Als u thuis zonnepanelen koopt, bent u veel meer geïnteresseerd in wat het precies doet. Huurders zijn er veel minder in geïnteresseerd. Dus, en zonnepaneleninstallaties die kunnen af en toe gewoon uitvallen. Die doen het soms gewoon niet, omdat de zekering uitslaat of omdat de omvormer uitslaat, dat soort dingen allemaal. En op basis van de data uit de slimme meter kun je al uitrekenen of die zonnepanelen wel werken en op dat moment een alert geven of naar de installateur of naar de bewoner van let op, we zouden vandaag een teruglevering verwachten, maar dat heeft u niet gehad. Dus kijk even of uw installatie het nog wat doet. Is dit een ongemak van zonnepanelen wat van tijdelijke aard is? Zeg je van nou, door ontwikkeling, zo klinkt het voor mij, ik denk van nou, dat moet op te lossen zijn. Of zeg je van nou, dit is inherent aan die technologie, accepteer het maar. Technologie, alles kan kapot gaan. Alles kan kapot gaan. Ja, maar waarom zonnepanelen dan? Ja, nee, ja, zonnepanelen is een voorbeeld, komt niet veel voor. Maar waar het om gaat, en daar ben ik helemaal met je eens. Op een gegeven moment met slimme data kun je op een gegeven moment zo'n analyse maken dat je alleen maar daar, wanneer je een actie van de gebruiker wil hebben, dat je op dat moment ook een signaal krijgt. En niet een signaal krijgen van, oh, het is allemaal in orde. Want op het moment dat je die continu krijgt, negeer je ook de signalen waar je iets mee moet. Ja. Dus je moet het gemak richting de klant ook hebben. En die klant die moet ook inzage hebben van, wat betekent het allemaal? Want je zult altijd zelf moeten blijven nadenken ook. Ja. En zoveel mogelijk inderdaad wel automatiseren wat mogelijk is, maar zelf wel blijven nadenken, want geautomatiseerd kun je ook heel erg veel energie gaan verbruiken. Ja. Ja. Overigens is het niet zo dat je met de slimme meter is een ding waar je gebruik van kan maken, maar we hebben pas geleden een discussie gehad met Energie Nederland en met Energienet over de vraag van, luister eens, is dat nou essentieel, die slimme meter, om energie te besparen? En dan met name was de gedachte dat je die data die eruit komt, en die hebt er, er komt verschillende data uit, er kan er eentje uit dat de P1 komen, zo heet het dan, dat het online bijna, dat is gewoon een directe verbruik. En je hebt de zogenaamde P4 informatie, die komt uit per kwartier en die is meer gegenereerd, om het zo maar eens te zeggen. En wat de conclusie uit het onderzoek was, is dat die slimme meter is nou niet per se noodzakelijk. Wat wel nodig is, en daar had jij het net al over, zijn open standaarden van informatie. Dus we moeten afspreken van hoe orden je informatie, zodat apparaten met elkaar... Dit klinkt als ICT.
Dat is het ook. Dit klinkt als apies, dit klinkt als koppelingen. Ja. Maar dat is waar het naartoe gaat. U moet straks rekening houden, als we 2030 of 2040 zijn, dan gaan installaties en apparaten gaan met elkaar praten. En die gaan gewoon kijken om de sfeer en het milieu te scheppen die voor mij optimaal is. En hopelijk ook energie bespaart. Maar dat is een functie, en er zijn veel meer functies in huis, waarvan ik vind dat die goed moeten afgewikkeld worden. Ja. Maar het begint natuurlijk wel met inzicht van waar gaat de energie naartoe. Ik heb in mijn buurt een hoop mensen, 129 momenteel, die meedoen met buurkracht. En die krijgen dus informatie over de slimme meter. En ben met die mensen bezig om te kijken van, wat verbruikt jouw apparaten? En ik ga met een slimme meter, een losse meter zeg maar even, dat ze zelf kunnen registreren. En die mensen komen niet naar mij toe van, goh, ik zie dat ik in de zomer minder verbruik dan mijn buurt. Want de buurt wordt ook door buurkracht als één geheel gezien. Dus je kunt je eigen refereren aan de buurt. Met gasverbruik bijvoorbeeld ook, als het een koude week is geweest of een koude dag is geweest, zie je dat jouw verbruik omhoog is gegaan, maar van de buurt ook. Maar als voor jou minder omhoog is gegaan dan de buurt, heb jij het beter gedaan. En dat is dus de correctie. En mensen die zijn dus het benchmarken. Ja. En die mensen die zijn dus geïnteresseerd van, verdorie, ik heb het slechter gedaan, die komen naar mij toe. Hoe kan dat? Want ik heb toch mijn best gedaan. Dus die zijn er echt dus mee bezig. Dus vergelijken maakt ook bewust. Ja. En ook met het energieverhaal van, je kunt op een gegeven moment heel slim, maar op het moment dat je een Ziggo digitale ontvanger hebt, die standaard 20 watt heeft. Mensen zijn zich dat niet bewust, maar ze meten het een keer en ze zien van de ander ook die meetgegevens van, hè, ik heb ook zo'n ding, ga ik ook even meten. Jeetje, kost 40 euro per jaar, terwijl hij eigenlijk helemaal niks doet. Ja. Hé, ik zet er een tijdklok tussen, of een schakelaar dat je gewoon 's avonds uitzet. Ja, maar straks gaan we krijgen dat al die apparaten hebben dat in zich. Hè. Er wordt nu al gepraat met zeg maar verwarmingsfabrikanten. Die zeggen, ik doe er een chip in mijn verwarming. En die chip die kan ik aanmeten. En die gaat kijken waar kan ik vandaag het beste goedkoopste gas kopen. En dan komt bij wijze van spreken een internetpodium. En dan kun je gewoon inloggen. En dat doe je niet eens zelf, want dat doet dat ding. En die gaat kijken van waar kan ik nou het goedkoopste mijn energie vandaag Maar je bent nu bezig met het nu. Ja, want dit is toch wel ver toekomst voor de gemiddelde. Maar wij installeren vandaag voor morgen. En niet voor, wat wij vandaag installeren is niet voor gisteren. En dus met andere woorden, wij moeten gewoon rekening mee houden. En dat is ook wat wij op het ministerie zeggen. Dat zeg maar data is voor, en energiemanagement is voor de toekomst essentieel, cruciaal. En dat hebben ze ook gehonoreerd. Op dit moment wordt ook in de pakket erkende maatregelen van op grond van de wet van milieubeheer wordt energiemanagement toegevoegd. En dat heeft per 1 januari is dat ingegaan. Ja, maar er komt ook nog een keer de bewijslast in. En dat heeft allemaal te maken met het feit is dat je met de data kun je zorgen dat je een optimaal rendement. Maar ik hoor ook iets in jouw verhaal, Harm, dat je zegt. Wil je mensen slimmer laten omgaan met energiedata, dan moeten de apparaten slimmer. Ja, dat vind ik, ja. Ja, want er is een kleine groep die vindt het leuk om dat allemaal te managen. Ja. En het merendeel. Als je in de utiliteit ziet hoe onderkomen het energiemanagement is, hoeveel mensen weten überhaupt wat er gebeurt in een groot gebouw, hebben überhaupt in de gaten waar de technische ruimte zitten, waar die dingen überhaupt verdienen. Ze weten niet eens dat er een afsluiter op zit. Nee. Nou, als je dat daarvan moet hebben, dan heb je een hele grote kruistocht te gaan. Dat duurt te lang. En als je ervoor zorgt dat er voedertjes zijn, sensortjes zijn, afsluitertjes zitten en die gewoon intelligent acteren, dan is die technologie er allemaal al? Er is heel veel. Heel veel. Voor bedrijven is er zoveel, alleen op een gegeven moment men is er niet mee bezig. En je hebt ook nog een keer het verschil tussen de verhuurder en huurder. Op het moment dat de verhuurder moet investeren en de huurder betaalt de rekening, dan wringt dat. Ja. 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 Daar zitten ook heel grote uitdagingen om daar het komt vaak terug op geld. Ik denk dat heel veel mensen niet onwillig zijn, maar ja, het mocht me niet te veel kosten. Nee, dat klopt. Het is waar we het net over hadden, zijn eigenlijk twee insteken. Aan de ene kant heb je, kun je zeggen van nou, we gaan het zo allemaal met elkaar ontwikkelen de mensen algemeen niet meer precies weten wat er nou gebeurd hebben. Dus we gaan het zo automatiseren. Je komt binnen en het is gewoon op de juiste temperatuur en dat soort dingen allemaal.
Of je gaat de insteek nemen van we gaan mensen het bewustwording creëren. En dat is, ja, welke van de twee is beter en waar ga je je aandacht aan besteden? Ik vergelijk het altijd een beetje met onze gezondheid. Wat je nu natuurlijk enorm veel ziet is allerlei apps over waar je je hartslag mee meet en horloges. Die tegenwoordig al, je kan al bijna geen horloge meer kopen die ook je hartslag meet of je wel gezond bent of dat soort dingen allemaal. En wij worden daar natuurlijk ook een beetje muf van, want we vinden dat leuk een tijdje, we houden dat een tijdje bij en dan uiteindelijk denken we nou, die buik die gaat er toch niet meer vanaf. Ik vind het allemaal wel best, bij wijze van spreken. En zo denkt men natuurlijk ook over het milieu. Ja. Ik betaal gewoon elke maand een rekening en als dit het blijft, dan is het prima te betalen en dan vind ik het eigenlijk helemaal niet zo heel erg. Ja. Hoe gaan we dan die verandering krijgen? Nou, de verandering die moet voorkomen van de bestaande bouw. Wat ik hoor inderdaad, dat is ook, bij nieuwbouw, dan kun je van alles gaan invoeren. De kantoren die moeten in 2023 minimaal label C zijn. Nieuwbouw moet energie-neutraal zijn. Onze uitdaging ligt in de bestaande bouw. En mensen die moeten daar in beweging komen. En heel vaak hoor je, nieuw bij woningbouw, ja, ik blijf hier misschien nog 5 jaar wonen, misschien 7 jaar. Ik ga dat allemaal niet meer doen. Nee. Dan moeten de bewoners naar mij wel doen. Ja, maar dat hoor je dat? Heel erg veel. Maar snap je dat? Dat snap ik. En ik denk dat je daar als overheid dan ook gebruik van moet maken. Ik heb al een keer bij een forum een lezing gegeven 2 jaar geleden. Toen heb ik aangegeven, ja, als we daadwerkelijk in beweging willen komen, dan moeten de bestaande huizen allemaal naar bijna energie neutraal. Omdat we zoveel miljoenen woningen hebben en er worden maar betrekkelijk weinig nieuwe woningen geplaatst. Als we dan in 2040, 2050 alle onze woningen energie neutraal willen hebben, dan moet je de huidige woningvoorraad voor het grootste gedeelte ook energie neutraal maken. Dat zou je kunnen doen door als er een overdracht plaatsvindt, dat je als overheid zegt, joh, je gaat verplicht worden om bijvoorbeeld minimaal 2 energiestappen te verbeteren, of misschien nog verder. Je moet naar bijna energie neutraal en omdat we dat verplichten, krijg jij van de overheid een lening tegen 0,5%, want Nederland kan bijna tegen 0% Europees geld lenen, dus en 0,5% en dan moet je dat nog laagdrempelig kunnen maken, want op het moment dat je lening aangaat, heb je weer een schuld. Dat is voor veel mensen extra last. Maar als ze tegen mij zouden, ik huur een woning, als ze tegen mij zouden zeggen, we gaan hier wat dingen vervangen, er komt helemaal iets in wat goed is, wij weten wat goed is voor jou, kost je niks meer, ik betaal nu ook in mijn huur iets daarvoor, kost je nu niks meer, jij blijft gewoon je huur. Maar op het moment dat er een nieuwe huurder in die woning komt, gaat die huur, die wordt 5 euro, 10 euro, weet ik veel per maand, wordt die duurder. Dat geldt ook voor jou, meneer Reijgaard, als u in een nieuwe woning, in een andere woning komt. Maar het mooie is bij koopwoningen, als je mensen voor 5% kunt lenen en je mag vervolgens in 30 jaar afbetalen en jouw energierekening gaat naar bijna nul, dan ben je maandelijks namelijk, hou je geld over. Ja, maar ik vind huur en koop al een heel groot verschil daarin. Want als je het uitsmeert inderdaad over een hypotheektermijn, dan kun je heel makkelijk duidelijk maken dat kom je weer op geld. Maar ik denk wel dat je eerlijk moet zijn, is de mensen zijn avers om geld te lenen. Dat doen ze liever niet. Nee. En een terugverdienmodel van 10, 20 jaar vind ik geen terugverdienmodel. Nee. Dat is een fantasie. Ik denk dat de innovatie vandaan komt, die komt heel erg uit de apparaten straks. Hè. De apparaten, als je een cv-ketel neemt van 10 jaar geleden die op de markt kwam en als je die nu ziet, dat is een enorm verschil. En wij denken bijvoorbeeld heel erg aan hybride systemen straks. Een warmtepomp naast een cv-ketel. De cv-ketel gaat alleen maar aan half december tot half maart bij wijze van spreken. En de rest draai je op een warmtepomp. Dat is techniek die je vrij eenvoudig kan toepassen in een bestaande woning. Je vergeet iets heel erg essentieels. Essentieel is dat het gasverbruik momenteel het overgrote gedeelte is van de CO2-uitstoot van een woning. Dat is het verbruik voor verwarming. En helemaal terecht, een hybride is een heel mooie optie. Maar je moet op een gegeven moment zorgen dat het huis een warme huls krijgt. Dat het geïsoleerd is. Natuurkundig hebt u gewoon gelijk. En zakelijk
dat is wat onze instructeurs merken, gaat mevrouw Jansen niet aan het dubbel glas en ze gaat niet aan de dikke isolatie. Want dat doet ze allemaal niet, want ze wil de rotzooi niet, ze wil zich niet in de schuld steken. En straks als de cv-ketel kapot is en er moet een andere cv-ketel in, wil ze dat wel. En dan als je dan komt met de verhaal, mevrouw, zullen we een hybride ketel er neerzetten, dan doet ze eens wat. En anders doet ze niks. Dat is, maar alleen maar dat is precies wat ik zeg, hè. Op het moment dat het huis verkocht gaat worden, dat je dan als overheid een stukje verplichtingen neerlegt. Dus ik zit dus denk, zou de beslissing om die verbetering aan te brengen in woningen niet bij een ander moeten liggen dan bij de bewoner? Ja, ja. Nou, je kan natuurlijk ook zeggen, het wordt een onderdeel van de leveranciersfunctie. Precies. Maar ja, die gaat een investering doen in je woning. Ja? Jij gaat over 5 jaar verhuizen. Dan wordt dat natuurlijk contractueel best ingewikkeld. Maar dat zou zeker een constructie zijn natuurlijk. Maar het is uit vrije wil. En wat jij zegt, ja, mevrouw Jansen, ja, die gaat dat niet meer doen. Die wil die rotzooi niet. Nee. Nee, maar dat je kapot is wel. Het is een illusie om te denken dat dat gaat gebeuren, want denk ik. Dat is ook wat ik hier ga vragen, vanmiddag, tegen leveranciers. Morgen gaan mijn cv-ketel stuk. Wat adviseer je mij? Ik kan je vertellen. En dan weet ik inderdaad, voor mij is een hybride systeem. Wij bevelen onze leden aan, jongens, hybride. Dat is een belangrijke functie, niet zo van de komende 10, 20 jaar. Daar ben ik helemaal mee eens. Ja, het is een tussenfase, denken we. Maar de installateur hoort dat ook wel, die hoort dat verhaal wel. Ja. Maar ik hoor van mensen inderdaad die de afgelopen weken, maanden in de situatie zaten van een nieuwe woning of een nieuwe installatie. En zij brachten te sprake alternatieven voor de cv-ketel, brachten zij te sprake bij de installateur. En de installateur staat ze aan te kijken, waar heb je het over? Ja, de kleintjes die doen dat. Dat is het probleem. Er worden nu nog gewoon nieuwbouwwoningen geplaatst, volledig met cv-ketels en alles op en aan. Het mooie overigens is dat begin vorig jaar, toen werden gemeenten verplicht om nieuwbouwwijken voorzien van een gasaansluiting. In juli vorig jaar, toen werden dat uitzonderingen gemaakt, gemeentes die mochten er onderuit komen. En dit jaar komt er een regeling dat het verboden wordt om nog een gasaansluiting bij nieuwbouwwijken te gaan realiseren. Ja. Dus het gaat nu voor de overheid wel heel snel van het gas af. Ja, maar het is wat het probleem natuurlijk ook is van, nou, stel je hebt wat geld over en je zou wat willen doen aan je woning. Wat ga je dan doen? Ja. Want die thermische skill is heel erg belangrijk, maar ja, dat is helemaal niet sexy. Dus ik weet helemaal niet wat dat gaat opleveren. Nee. Als ik zonnepanelen op mijn dak leg, dat kan binnen een dag is dat gebeurd en dan kun je het zien. Kun je reetbaar maken. Maar het mooie is, dat zei jij net, die warme schil, dat levert een hoop comfortverbetering op. Jongens, heerlijk. Ja, maar niemand kan je dat garanderen en je weet niet wat het eindresultaat is. We roepen het al 30 jaar en het gebeurt kun maar je heel wel? Weinig. Kun je het wel garanderen? Ja, je kunt garanderen, zeker in de buurt. We hebben op een gegeven moment bij mij in de buurt iemand die had een huis en een poort. En het andere huis had nog een eerste verdieping, ook kamers boven. En die mensen hadden een huiskamer gescout, heel lange gang, terracht enzovoorts. En de voorkant was een afgesloten, achterkant niet. Is geadviseerd de achterkant ook een deur te maken, goed sluitend. En het comfort in het huis is veel beter geworden. Toen zijn er nog een andere gekomen, heb geadviseerd, ga daar eens kijken. En nog een derde ook. Die gaan daar kijken, luisteren. Dat gaan we ook doen. Het is maar een poort neerzetten die goed sluit. En we hebben al een enorme verbetering. Ja, dus maar dat is ook het verschil natuurlijk. Hè. Ik ben natuurlijk adviseur, dus op het moment dat u ergens bent, dan kunnen we al meteen zeggen, nou, ik zou dit doen en dit doen. En dan, maar we zijn gewoon niet meer met elkaar gewend om voor advies te betalen. Ik wil gewoon, ik ga meteen op zoek naar een product. En dan wordt het isolatie, of wordt het een nieuwe ketel, of wordt het zonnepanelen, of wat? Hybride. Wat ga ik doen en wat is het meest tastbare? Als ik gewoon zeg, ik heb hier kijk, dit kan u kopen voor x bedrag, dan weet je van, nou, dan heb ik dit. Ja. En dan weet ik waar ik aan toe ben. Spouwmuurisolatie, dat zit het er wel in. Maar ik heb niet echt een idee wat het me uiteindelijk gaat opbrengen. Nee. En dat kan een adviseur prima onder woorden brengen en u daarbij helpen om eerst inzicht te geven in van, nou, wat is de huidige situatie, hoeveel gas verbruikt u op dit moment? En ik kan garanderen, of uit ervaring weet ik gewoon, als u deze stappen doet, dan gaat dat beter. Alleen mensen, zoals deze meneer, zijn er niet zo heel veel in Nederland. En het leuke is, als je doorvraagt van, joh, je hebt geen vloerisolatie. Ja, nee, altijd koude voeten, ik altijd schoenen aan. Zou het niet fijn zijn om op een gegeven moment op blote voeten te kunnen lopen? Door te isoleren heb je minder koude circulatie.
We hebben bijvoorbeeld in de wijk, kun je gaan kijken en luisteren hoe ze dat gedaan hebben. En dat is leuke, dat je in de wijk mensen elkaar kunt laten bezoeken en laten ervaren. We halen daarmee op. Ja. We hebben een enorme ambitie. We moeten naar afronding. We hebben een enorme ambitie in Nederland om energie te besparen. Als we die oude verhalen die we al 30 jaar vertellen, als we die maar doorgaan met die te blijven vertellen. Ja. Er moet wat gebeuren. Gaat het hem niet worden. Dus met andere woorden, er moet aanleiding zijn voor een disrupte. Ontwikkeling. En die disrupte ontwikkeling, denken wij, die zal enerzijds komen, is dat we niet van het gas afgaan, maar hopelijk gaan we alleen maar van het aardgas af. En komt een ander soort gas. Moet uit de grond blijven, dat is belangrijk. Komt er dus ander gas, en misschien komt het wel waterstof, of misschien heet het wel biogas, maakt mij niet uit. Maar die leidingen zijn heel veel waard, die moet je vooral bewaren, want die heb je nodig. En daarnaast zal het komen door innovaties van producten, van apparaten die slimmer gebruiken, die slimmer draaien. Tegenwoordig de ventilators die draaien veel goedkoper als je bijvoorbeeld met gelijkstroom aangestuurd worden. Mm-hmm. Innovatie, we moeten af van het idee is dat we allemaal mensen de verhalen moeten gaan vertellen die ze niet willen en dan vervolgens niks doen. Maar we moeten zorgen dat ze wat gaan doen. Je vergeet de huidige huizen. De huidige huizen die allemaal nog gigantisch goed geïsoleerd moeten gaan worden. Je zegt ja, dat hoeft niet. Je kunt daar een nieuwe ketel in hangen, maar een warmtepomp die werkt ook maar een heel korte periode voor zo'n huis. Dus je moet geven dat de disrupte, ben ik met je eens. En dat kan door regelgeving. Op het moment dat je je huis verkoopt, een nieuw bewoner, die moet verplicht actie ondernemen. Dat is de disrupte. Dat is part of the deal. Dan. Maar het moet ook binnen de oren zitten, want we constateren nu ook dat mensen die zonnepanelen hebben, uiteindelijk gewoon meer gaan verbruiken. Dat is ook een mooie. Als dat niet tussen de oren zit, dan lijken alle apparaten slim en dan denken we dat we met z'n allen beter doen. Ik wil naar een afronding. Ja. Ik wil jullie vragen om de volgende zin af te maken, als je dat kunt en wilt. Als we slimmer willen omgaan met energiedata, is het belangrijkste dat we moeten doen. Als we slimmer willen omgaan met energiedata, want dat is het thema van dit half uur, dan moeten we... heel even over nadenken. Ik overval je. Dan moeten we vooral meer met elkaar communiceren, op technologisch gebied, elkaar ook wat meer gunnen, in plaats van alles bij jezelf houden en proberen alleen je eigen product te verkopen. Dus dat de systemen intelligenter worden met elkaar samen en niet van, je moet gewoon alleen maar mijn systeem kopen, want dan... Dus alle kennis samen beter bundelen. Dat is een transitie die moet ook binnen de zakelijke wereld gewoon gaan gebeuren. Dankjewel. Ja, dan moeten we dus, en dat is de vertaling eigenlijk van wat jij zegt, dan moeten we dus open standaarden hebben. Dan moeten er standaarden zijn waarin de informatie ingegoten wordt, zodat iedereen eraan kan, zodat je allerlei nieuwe apparaten, nieuwe toepassingen kunt vinden. Die de wereld dus uitwisselbaarheid. Slimme netten die met elkaar kunnen praten. Oh, okay. Daar moet het naartoe en we moeten niet afhankelijk zijn van het handelen van mensen. Want ik ben bang dat mensen dat toch niet allemaal kunnen omvatten. Maar apparaten en automatiseringsdingen zullen het straks gaan doen. Okay. En open standaarden zijn dan zeer noodzakelijk. Hartstikke goed. Hein, heb je hem? Ja, dan moeten we inderdaad maatwerk leveren. En dan moeten we samen gaan kijken naar wat zien we aan mogelijkheden om energie te sparen. Daar waar we denken dat we minder hadden verbruikt. Dat we dan kunnen kijken van nou, waar kunnen we dan dat probleem oplossen. Dus het analyseren van die data is dan ontzettend belangrijk en blijft een maatwerk. En kennis en ervaring is daar een heel belangrijk onderdeel van. Hartstikke goed. Ik dank jullie voor jullie bijdrage. Hein, Harm en Paul. En binnen enkele minuten gaan we hier verder en dan praten we met de genomineerden voor de VSK Awards Gezond en Comfort. En de winnaar die gisteren zijn award heeft ontvangen zit hier straks aan tafel. Tot zo.